de periode van pak een beetje naoorlogse periode, de wederopbouwjaren en daarna, vind ik erg interessant. En ik vind het leuk om te zien hoe het destijds was in Leeuwarden. Om bekende namen terug te zien, te horen, om bepaalde ontwikkelingen te kunnen duiden. Ontwikkelingen die dus in je naaste directe omgeving zich hebben afgespeeld. Ja, hoe begin je? Het begint met een idee van, interessante straat, mooie straat, bijzondere straat. Ik woon er vlakbij. Ik woon zelf in de Bieltse straat. Dus het is ook makkelijk om eens even een slag over de straat te slaan. Wij staan nu aan de zuidzijde van de Harlingerstraatweg op het gedeelte tussen de Engelse straat, Nachtegaalstraat en het Europaplein. En wij staan hier ter hoogte van nummer 39, Villa de Linde. En waarom staan we nou net hier? Dit is een van de 10 houten villa's die hier staan. Het zijn woningen die bijna een eeuw oud zijn, want ze zijn in 1922 gebouwd. En als ik zeg gebouwd, dan is dat eigenlijk niet helemaal het goede woord. Ze zijn eigenlijk gemonteerd, want het waren bouwpakketten die uit Oostenrijk kwamen. En die werden geïmporteerd door de heer Wits. En Wits, dat was eigenlijk een projectontwikkelaar die destijds een keer op vakantie was in Oostenrijk. Daar dit soort woningen zag en van het een kwam het ander. En hij heeft toen 11 pakketten overgebracht of laten overbrengen naar Leeuwarden. En die zijn hier dus eigenlijk in elkaar gezet. Een mooie straat, een bijzondere straat, maar ook een straat met natuurlijk prachtige woningen met allerlei architectuurstijlen, ook uit verschillende tijdsperioden, maar goed, met name dus vorige eeuw natuurlijk. Het is ook een straat met nog wat bijzondere functies, want daar gaat het ook over, de Dominicuskerk, de Rooms-Katholieke Begraafplaats, het Wetterskipgebouw en de voorloper daarvan, de stofzuigerfabriek ooit. En dan ook nog eens een keer met het Europaplein, vroeger het Harlingerplein in het midden ervan. Ja, en tot slot ook nog een, wat dit betreft een aardig detail. Ik heb ooit, alleen ik heb er geen actieve herinnering meer van, ik lijk Rutte wel, maar heb ik daar zelf nog 3 maanden gewoond aan de Harlingerstraatweg. En dat had alles te maken met de verkoop van de ene woning en de aankoop van een andere woning en de tijdspannen die even overbrugd moest worden. Maar goed, ik was toen 3 jaar in die tijd, dus ik weet het alleen van de overlevering, zeg maar. Je mag zich inmiddels de Harlingerstraatweg kenner van Leeuwarden noemen. Nou, dat gaat misschien wat te ver, maar ik ben er toch wel, ik ben er wel heel diep ingedoken. Dat geloof ik ook wel. We staan nu aan de noordzijde van de Harlingerstraatweg. Evenzijde, om het zo te zeggen. Dit is nummer 62, Villa Sonnenhoek. Een villa uit 1926 en op zich ook wel weer aardig, ook een verklaring voor de naam. Sonnenhoek, dat duidde al wat op van dat deze woning eigenlijk op een hoek zou moeten liggen. En dat was ook in de oorspronkelijke plannen het idee. Hier aan de zuidkant komt de Marsumerstraat uit op de Harlingerstraatweg. En eigenlijk in een van de eerste plannen uit de jaren 20 zou die Marsumerstraat doorgetrokken worden hier aan de westzijde van deze woning.
En je ziet ook aan het ontwerp dat, en aan de naam dus, dat daar rekening mee werd gehouden. De naam heb ik al toegelicht, Zonnehoek. Maar ook in het ontwerp zie je juist aan deze zijde het balkon, de diverse raampartijen. En een van de bewoners. En een van de bewoners. Ja, ook. En alleen die doortrekking is er nooit gekomen. De plannen werden veranderd en nu is aan de westzijde een 2-onder-1-kap gerealiseerd. Ook mooi overigens, maar daardoor is het net even anders geworden dan ooit bedacht. Maar verder een hele bijzondere woning. Het golvende dak, de omvang van de woning, alle vensterpartijen, de roederverdeling van de ramen en een prachtige woning. Heeft u al plannen voor een volgend boek? Nou, niet echt nog. Ik heb hier nog wel even wat werk van. In de zin van bepaalde publiciteitsdingen, de presentatie natuurlijk. Vervolgens is het thema van de Open Monumentendag dit jaar is ook de Harlingerstraatweg. En ik maak ook deel uit van de werkgroep die die dag voorbereidt. Dus ik zal daar ook nog wel het een en ander mee van doen hebben. En verder, mijn vrouw die heeft alles gezegd van het is allemaal leuk en aardig, die boeken over die straten in Leeuwarden. Maar schrijf ook eens een keer iets over jezelf. Dus nou, dat, wie weet is dat het volgende project.